is enorm veel nieuws. Meta combineert AI met chatadvertenties voor meer conversies. Ze trainen hun AI met jouw openbare berichten. Hoe je dit kunt uitzetten, lees je op onze blog. Intussen kun je met Horizon Worlds van Meta, door het gebruik te maken van AI, jouw eigen virtuele wereld bouwen. Instagram pakt uit met nieuwe tools. Edits voor videobewerking is beschikbaar. Blend om samen reels te kijken en storylines voor een frissere storyervaring. Ook checken ze met AI of gebruikers effectief 18+ zijn. Zo niet krijgen ze automatisch een 10-account voor extra bescherming. OpenAI komt met nieuwe modellen en misschien met een eigen sociaal netwerk, maar ook Google en Claude komen met nieuws. LinkedIn werkt beter samen met Canva en ook met mini-sites, zodat je sneller content kunt maken. En er is meer nieuws van LinkedIn, TikTok, YouTube, Threads, Blue Sky en Pinterest op onze blog.